Ben je al eens vaker op het Buma NL Festival geweest? Ja, ik ben al 2 keer geweest. Ik ben onder andere ambassadeur geweest van Buma NL. En vorig jaar was ik genomineerd. En dit jaar doe ik alleen het optreden hier in een van de kroegen. En gewoon gezellig toch even aanwezig zijn. Wat doet Buma nou met dit Buma NL Gala voor de artiesten? Ja, ze proberen natuurlijk het Nederlandse lied steviger op de kaart te zetten. En jonge talenten meer kans te geven. Nou, ik ben er wel voor natuurlijk. Het Nederlandse lied moet steeds sterker worden. En ja, voor ons is dat gewoon belangrijk dat we hier toch ons gezicht laten zien. En opkomen voor het Nederlands lied, hè? Dat is heel belangrijk. Beste album, beste videoclip, beste dit, beste dat. Maar ik denk dat het belangrijkste is voor Buma dat ze gewoon de jeugd en de jongeren en de nieuwe artiesten gewoon ja, een steun in de rug geven voor de toekomst. Jij wordt nog steeds veel geassocieerd met Hazes-nummers. Is dat nog steeds zo ver, hè? Ja. Kijk, ze gaan natuurlijk associëren met een Amsterdamse zanger. Dan zoeken ze natuurlijk weer een type erbij die André Hazes zingt. Ik zing natuurlijk ook in mijn repertoire ook veel liedjes van André. Ik wil wel altijd, dat heb ik altijd gedaan, als ik de liedjes zing, altijd op een eigen manier gezongen. Dus nooit geïmiteerd. En dat wil ik eigenlijk nooit ook doen. En ja, dat zeg ik al, vaak word je vergeleken met André. Maar ja, er is maar één André, dus dat kan nooit vergeleken worden.